We zitten natuurlijk met de lockdown van een week alleen. Dat had ik wel maken dat we toch echt wel die beslissing wat versneld namen. Om in deze tijden als culturele instelling je dwaren iepen te houden is net vanzelfsprekend. Ik moest even wel zien dat ik toch een fonds om een vreetje koer om een beetje stiepen te krijgen. En dat is lukt. Het Sint-Anthonie Gasthuizen Stichting die zocht dit echt in het raam van de leefbaarheid. En die gaan mooi zorgen dat wij die verlenging echt mogelijk maken kunnen. Hoe voldwaande publiek horen ze haar geen zwaren te meidje. Mensen komen oordeel voort, liek als deze bezieker uit Havelte. Zij vindt de expositie heel mooi. Ik vind het echt een hele bijzondere manier hoe ze de nachtwacht hebben bekeken. En inderdaad met mensen van nu, met de fotografie en ook de hele studie van kostuums. En dat ze zoveel research hebben gedaan naar de wapens en de stoffen en technieken, hoe dingen zijn gemaakt. Ik vind het echt heel prachtig. een soort alternatieve expositie rond binnen nooit dicht. Je kist hem in de wereld nou even nergens kwijt. En ja, in dat opzicht had corona mij wel in de kaart spelen. Want hij stier hier al. Maar ik moet wel echt zeggen, Hans Urbink, de modeontwerper die hier de kostuums maken had. En Julius Roijmans, de fotograaf. Zij ben wel ook vreselijk groots kan wezen dat het hier zo hinget. En dat het hier al zo stiert. En dat er zo'n belangstelling voor is. Dat zo'n nou in nest te zien is, past de mensen ook wel. Ik zou nu niet zo heel snel naar Amsterdam gaan.